Straße. Der Haare sich und so und auf dem Party auch so. Aber wenn's so mit von Musik, diese Liebessorg. Mit der Anschluss auf den Biers. So, nur mit dem, nur noch gern. Het is die ganze lange living van Rituas. Onder een jas. Het wordt alles wat niet je voorhoog. De eerste keer dat ik zo'n kleine zwarte bril of zo. Ik kan je zo gezellig samen naast. Onder een jas. Elke week minstens 1 uur. Ik ga je voor gezellig samen naar onder de rijjas. Rijjas, door therapie. Wat heeft mijn slag weer helemaal niet? Zit niet, in mijn rijjas. Hoe is het zo? Ik heb het publiek, dankzij de rijjas. Hoor ik achter. You are the hero now, dat was alles wat ik hoor. De regenjas, voor de eerste eerste wat ik zo. De regenjas, en doorheen, de laatste keer. Dat je me zo moet vertellen. Het toppunt van cynisme woorden zijn achterlijke zoging en hij zag, we moeten het niet meer hebben over mannen of vrouwen, we moeten het hebben over mensen. Lijkt me de woorden geschud. Er wordt één groep volgens hem, dat worden mensen die niet menstrueren. Dat wordt één groep. Zeker een andere groep, dat is mensen die niet kunnen inparkeren. Probleem opgelost. Wow, oude flikkert er ook maar. NPO 1, NPO 2. Maar ik zeg dat voor de eerste keer in het zit op, dan lees ik het nog even aan. In Braille, ja. Nee. Wat ben je? Nee, Rosa, ik kan me niks meer van herinneren. Nee. Zo is dat. Dat was geweest. Zo wie het waar. Doe beste voor, doe beste raar. Doe geleerd van het werken, werk van uw hart. Dan kent ze zichzelf leven, maakt ze er nu een start. Zwarte Piet is echt niets, door de leven aan. Dan hoor je vast geloven, nog wel. In the arms.
wakker van de voorzit. Nee, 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 er is nog hoop. Nee, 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 ik ben wakker van de voorzit. Ja, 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 dit is een spoor. Nee, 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 ik ben wakker van de voorzit. Nee, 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 er is nog hoop. Nee, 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 ik ben wakker van de voorzit. Ja, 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 op is het spoor. Is het spoor. Leef nu! Doe niet nog wat belangrijk. Lief ikzelf! Lief God van ikzelf! Met je niks van die anderen! Lief ikzelf! We zijn stil, dat ik dan natuurlijk het vasteland beginnen als Indianen of Kooiboy te verkleden, omdat ze de entiteit van een bepaalde bevolkingsgroep plaatsen. Maakt me dat oorlog is. Nou, wou we kijken vroeger, keken we naar de bench, naar de BRT. Dan keken we naar Bonanza. Nou, Hopzing. Hos. En wacht even, dus die identiteit hop zingen, doe een frituur. Die pakken. Een sushi bar. Ik ben een Lil Ju. Ik ben Lil Ju. Ik ben Lil Ju. Petroleumland is er nog in tent. Vergeet ze nooit van zijn leven, want van al die muggen is ook geen ding dan hebben. Hier zit de muggen, hier zit de muggen, ook nu lichaam. Hier zit de muggen, hier zit
Al met z'n troepkeur ben ik terug. Lucas wordt 8 jaar en een echte vent. Voor het eerst op vakantie met vrienden in een tent. Terug op een hoekbed, hij had opgeblazen. En op dat moment, als hij ons nou roze in de zet zie je, dat je in de weer gaat. Die vind ik ook in de tijd. Moest de zaklamp, die kon ik zo doen. Dat is hartstikke gek. Die stond niet hartstikke lek. Die kon ik zo in de tijd doen. Moest de zaklamp, die zit er ook in.
is zoals even ook meer. Wat zeg ik zelf, nou niet verleerd. Wat ook nog gebeuren, geweest uit de nood. Als we weer praat, dan is weer door. Ja, en eigenlijk moeten we nu afdokken en we moeten zeggen wie wordt morgen de flauwekul die ceremonie. Dat doen we nog niet. Dit wordt het laatste nummer. En ik heb dat gewoon wie wordt morgen. We doen een afschied met het nummer hoe we altijd mee afsluiten. Dit is de laatste. En hartstikke ziek dat je dat gigantisch aan tripjes betaald hebt. Gigantisch veel geld betaald voor de gaasbeer. Een leuke avond gehad. Ze zullen dit niet terug met de mazzel.
Om te zien dat er weer jonge fans zijn. Dat is graag goed nieuws.